Zie je al wat? Nee. Ik zie niks. Ik zie daar nog niks en daar nog niks. Nou, dan maar we even wachten. Ja. Piep, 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 pietje. Piep, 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 pietje. Sinterklaasje. Piep, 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 pietje. Sinterklaasje. Wat gaat er zo meteen gebeuren? Het komt Sinterklaas, denk ik. Wat Sinterklaas nou zo meteen aankomt. Ga je met wat oefenen? Ja, we kennen echt de stoomboot. Oh, je hem je jong. Ja. En met zo'n grote lange baard. Sinterklaas. Het is feest. Tje, ze zitten er al verdrukt. Sinterklaasje, kom maar binnen met je knecht. Want we zitten allemaal even recht. Misschien heeft u wel even tijd voordat u weer naar Spanje rijdt. Sinterklaas het vanmorgen wat opskreun. En dan moet Sinterklaas even de bril op, want dat is Thor, hè? Thor, dwarstoot Sinterklaas al een handje te Jan. Fantastisch. Ik zie eigenlijk daar in de trekker een handje aan jou. Ja, dat weet ik nog. Dat weet ik nog. Wat bist toch een grote vent. Je wist wat nou zo mooi is? Die kopjes van die benen. Ze zijn zo serieus, en ze zijn zo benijd en nieuwsgierig. En ik vind de ontvangst hier geweldig. We roepen naar de Sint. We roepen naar de Sint. We roepen hard, hard naar de Sint. De pieten zijn erbij. En lijkt dat zijn bij. Dit is de move voor jou en mij. Alsjeblieft. En nu is het haast 5 december, dus joh hebben het hartstikke druk. Ken je het al je nog wat honger? Ja, want ik heb een cursus volgd. Delegeren. Dus wat ik steeds meer doe, is delegeren. En ik heb nu een aantal pieten en die regelen dat voortreffelijk. En één daarvan zit je naast me, maar dat heeft je wel begrepen natuurlijk. Lieve bensjes van Okidoki, wat hebben wij het gezellig om bij hem. Als je met leer binnen, zit er nog een mooie verrassing van Jimme in de oude BSO-ruimte. Wat zit erin? Dag lieve kinderen, dag lieve Ben. Hey Rudy, hoe gaat het? Ja, ik heb net 4 karretjes weggebracht. Oh, oké, is het druk? De eerste helft van shift 1 niet, maar nu begint het een beetje te lopen. Oh, oké, mooi. Ja, december, dat is dus de drukste mannen voor Jim. En hoeveel van die pakketjes gaan er dan op een dag heen? Zoals gisteren was er een dag van bijna 29.000. En vandaag zal dat zo'n 27.000 zijn. Zo. Dat is behoorlijk veel. Maar als kunnen we wel concluderen, Jim bent een hele belangrijke help voor Sinterklaas. Ja, zo kan je dat wel zeggen, ja. Rudy, Ja. wat is jouw taak hier? Ik zorg dat de verkeerd gesorteerde pakjes in een goede shift terechtkomen. En ben je niet altijd heel erg nieuwsgierig wat er nou in zit? Nou, soms? Nee, dat mag ik. Dat is een gemene vraag.
Maar ik ben het wel. Ik zie nu al allemaal pakjes voorbij komen. Ik was al benieuwd of mijn naam er ook op stond. Nou, wie weet. Ja. Ja. Nee, nee, niet echt. Maar heb je nou nooit een hele grote, bijzondere doos ertussen zitten dat je denkt, goh, wat zou het zijn? Nou, ik denk wel eens van, misschien zou er wel eens ergens een diamant of zo in kunnen zitten. Of wat ook. Nou ja, je mag ze niet openmaken natuurlijk. Nee, dat mag niet. Waarom scan je de boel? Wij scannen de boel om het in het systeem te krijgen voor KPN. Dat ze weten dat het spul binnen hier is. Als je als klant zijnde op je track and trace kijkt, kan je zien dat het pakket in het pand is. Zo scant de chauffeur het zo meteen ook weer, als het daar is. En dan kun je zien dat het in de auto zit. Weet je als klant precies waar het is. Nu is december voor jullie de allerdrukste periode van het jaar. Ja. Kunt u de werkdruk een beetje aan? Wij kennen de werkdruk een beetje aan. Het komt er wel op aan, maar het gaat goed. Goed georganiseerd. Je weet precies datgene wat je doen moet. Dus dat gaat perfect. Nou, heel veel succes in deze drukke periode. Dankjewel. En jullie met filmen. En met de reportage. Nou, je hebt alles goed onder controle, zie ik wel, want het bandje is al wel leeg. Zeker weten, dankjewel.